De grote oorlog van 1418 blijft tot de verbeelding spreken. In 2014 is het precies 100 jaar geleden dat verschrikkelijke veldslagen in ons land plaatsvonden. De grote oorlog roept spontaan beelden op van de loopgraven in de West-Vlaamse frontstreek, maar heeft ook in de provincie Antwerpen een grote impact gehad op het dagelijkse leven. Er was de belegering van de Antwerpse forten, zoals hier in Duffel. In 1914 is onze fortegordel net klaar of net niet. En hij is voorzien op kalibers tot 28 centimeter belegeringsgeschut. De Duitsers gooien er kanonnen tot 42 centimeter tegenaan. En forten als Walem en Sint-Katelijne-Waver worden in puin geschoten. Met veel verliezen voor de heroïsche bemanningen die erin zitten. En men moet zich terugtrekken achter de netenlijn. Het laatste fort voor de neten om nog actief weerstand te bieden, is precies dit spoorwegfortje van Duffel. En ook vandaag heeft het fort van Duffel nog een rol te spelen. Als de restauratie in 2014 is voltooid, kan iedereen genieten van de belevingstentoonstelling en van een korte wandeling op het forteiland en aan de buitenzijde van de ringgracht. Nederland heeft amper littekens van de Eerste Wereldoorlog overgehouden, omdat het toen politiek neutraal was. Jonge mannen probeerden via Nederland en Engeland terug aan het front te geraken. In Baarle-Hertog hielden spionnen contact via een radiostation en was het smokkelen van levensmiddelen een dagelijkse bezigheid. De Duitsers probeerden dit op een vreselijke manier te verhinderen. Die hebben heel de Belgisch-Nederlandse grens afgesloten met een elektrische leiding onder hoogspanning. De middelste draad, daar stond de stroom op. De twee buitenste draden waren er eigenlijk alleen maar ter bescherming van mens en dier die hier naderden. Die middelste draad, daar stond 2000 volt op. Dus die was echt dodelijk. Kwam men daaraan, had men geen schijn van kans. Er zijn dan ook honderden mensen, een kleine duizend waarschijnlijk, gesneuveld hier bij die draad. Fons Cornelissen vertelt over de levendige herinneringen van zijn moeder aan de dodendraad. Als meisje van 20 jaar hielp zij samen met haar zuster en haar moeder de vluchtelingen van België door de dodendraad heen vluchten naar het onbezette gebied in Nederland. Op een gegeven moment was er uiteindelijk iemand die een dankwoordje stuurde, een drankbriefje stuurde naar mijn moeder. En vervolgens is die brief onderschept, is gecensureerd en is mijn moeder gepakt. De heemkundige werkgroep Zonder Eigen brengt in woord en beeld een boeiend relaas van de hardheid van de grote oorlog in het dagelijks leven. Het is een van de vele initiatieven waarvoor ook de provincie Antwerpen een belangrijke bijdrage zal leveren. Voor bezoeker, bewoner en toerist willen we het een unieke belevenis maken. We gaan dat doen met lokale partners zoals het Vredescentrum in de stad Antwerpen, Simon Stevin rond de fortegordels en een tentoonstelling in de KBC-toren en Campus Landschap dat hier in het fortje van Duffel een activiteit gaat voorzien. Daarnaast zijn we ook met Europese partners aan het werk, Franse en Engelse partners en West-Vlaanderen, waar we samen een toolkit mee gaan ontwikkelen, een online databank met alle informatie over de Eerste Wereldoorlog. Alle initiatieven kan je terugvinden op www.provant.be.